Want de leven gaat doen, wat mensen doen, maar voel me vrij. Dus zul je een dag beginnen. Een eigen dij. Juryleden hebben plaatsgenomen. Sabine Zwaga, inspecteur bij het KFPS. We zien Jan Hennings en we zien Manuel Gasseling. Sabine is inspecteur, Jan ook. En Manuel is aspirant-inspecteur. En voor Manuel is de hengstenkeuring zijn primeur hier in het midden in de ring tussen de stamboekhengsten. We beginnen met Ulbe 506. 10 jaar sportelite AA. Gefokt in Noordborg bij de familie Jurgensen, eigenaar Germaarse Bauma en H&J Jurgensen in Noordborg. Ulbe is een zoon van Anders 451, gefokt uit een sterpreferentenmerrie van Anton 343. Daarachter een sterpreferentenmerrie van Heerke 254, komt uit stam 10. Lichte toerdressuur, limietklasse aangespannen. Was tweede in de Pavo Frieso-bokaal destijds. Won in 2020 de Horses to Fly sportcompetitie. Ulbe is als zoon van Anders laag verwant met 16,56%. Stamboom vrij van invloedrijke hengsten. In de verrichtingen behaalde hij in alle 3 disciplines een score van meer dan 80 punten. Werd geroemd vanwege de instelling bewerkbaarheid. In 2022 reed in Denemarken gefokte Ulbe zich in de kijker door op de centrale keuring kampioen ereklasse te worden. Schitterde ook in de jubileumshow. Arena is vandaag ook bekend terrein voor Ulbe 506, beschikbaar bij het dekstation Henswoude in Oldenborn. We zijn begonnen. Presentatie nogmaals, dames en heren. Hier is de eerste hengst vandaag. Ulbe 506. Blijf even rustig, dames en heren. Ulbe die kent de uitgang. Daar wil hij straks in de kampioenskeuring niet graag naartoe, maar nu wil hij er wel naartoe. Kan gebeuren, even een applausje voor onze voorbrenger. Een val in het parcours, het kan gebeuren op zo'n vroege morgen. We gaan naar de volgende. Rubriek aangeboden door Media Primair. Wij presenteren de hengste Vardi 509. Sport triple A, 9 jaar. Gefokt bij JT Bauma, Nederland. Eigenaar tezamen met Hendrik Eppinga in Oudemirdum. Vardi is een zoon van Hette 481. Gefokt uit de sterpreferente prestatiemerrie van Goffer 369. Daarachter een model sportmerrie van de hengst Feitse 293. Vindt zijn oorsprong in stam 8. Menne ZZ, tuigen limietklasse, dressuur Z1. In de afstamming komen 2 van de meest prominente tuigpaardmerrielijnen samen. Vader Hette komt uit de lijn van Fabiola en Lurkje.
waar grootverdiener Ulke uit voortkwam. Moederlijn van deze hengst, de bekende stam 8, staat ook bekend als leverancier van uitstekende tuigpaarden. Met als meest recent exponent Ietjen, de Ulke 338-zus van Wardi. In het onderzoek liet de hengst zien hoe die gefokt werd. In de tuig behaalde hij maar liefst 87,5 punt. Maar ook als dressuurpaard heeft Wardi veel aanleg. Stap, krachtig, draf, veel actie, veel ruimte. Achterbeen laat veel buiging en de spronggewicht zien. Wardi heeft inmiddels ook het sportpredicaat verdiend. Ondanks zijn goede prestaties en fraaie afstamming staat hij er echt super mooi voor. Dekstation Gaasterland, Oude Mirdum, daar is hij beschikbaar. Geniet van de presentatie van Wardi 509. Media Primair is het full-service ontwerp- en marketingbureau voor de hippische markt in Nederland en België. We bedienen bedrijven en verenigingen van oudsher binnen de paardenbranche, maar inmiddels ook verder buiten. Onze kracht ligt bij het ontwikkelen van cross-mediale concepten en producties voor onze cliënten. Media Primair, de bouwer van het online platform Frizo.com, kfps.nl en producent van het vertrouwde KFPS-ledenblad Frizo. Temperamentvol, dames en heren, u ziet het. Hengsten staan er super voor in alle kracht en alle glorie. Hier is hij nog een keer, Wardi 509. Tribunes worden voller en voller. Het is weer uitverkocht vandaag, de slotdag van de KFPS hengstenkeuring hier in de 2PC Expo. Vanmorgen al vroeg, veel drukte op de parkeerterreinen hier rondomheen zag ik. Mooi dat u er allemaal weer bent. We gaan naar Wieboud 511, Sport Triple A, 9 jaar. Wieboud gefokt door mevrouw Hartema in Bons, in eigendom van de familie Age Okkema in Siegerswoude. Wieboud is een zoon van Torben 466, dan een sterpreferente Merrie van Doeken 287, een sterpreferente Merrie van Jimme 275. Komt uit stam 34, Z2 dressuur, ZZ Menne, de mietklasse tuigpaarden. Is de eerste goedgekeurde zoon van de naar de Verenigde Staten verkochte Torben 466. In combinatie met zijn moeder van Doeken heeft Wieboud een relatief onverwante afstamming. Met 16,76% verwantschappercentage. In de verrichtingen prima scores, 81,5 onder het zadel. Mooie 8 voor de draf. Sportpredicaat al binnen. En komt zowel in de dressuur als in het men en tuigen tot aansprekende resultaten. Naast zijn rastypisch en royaal ontwikkelde veulens is Wieboud dit jaar eraan toe zijn eerste lichting 3-jarige te laten zien. Die hebben we dan ook gezien, gisteren ook al een aantal. Met belangstelling, dames en heren, wordt eruit gekeken naar de volgende ronde en de keuringen deze zomer als het gaat om de nakomelingen van Wieboud 511, beschikbaar bij Stal de Mersken in Siegerswoude.
is er ook een aantal nakomelingen van Wieboud 511 aangewezen voor de voorrijdagen. Presentatie van de Hengsten Wieboud, ze 511. Komt hier nog een keer voorbij. De stemming zit er alweer prima in en dat te brengen. Dit is pas de derde hengst. Oh. Media Primair maakt nog een mooie aanbieding, dames en heren, want de winnaar krijgt een gratis abonnement aangeboden op woensdag op Wit of Mensport. Mooi gebaar van Media Primair, die als sponsor verbonden is aan rubriek nummer 4. Vind de hengsten natuurlijk ook allemaal in de catalogus. Thuis nog eens even lekker nalezen wat er allemaal in informatie in staat. De volgende komt eraan. Prachtige boarding, internationale uitstraling. De hele wereld kijkt ook vandaag weer mee. Stoere binnenkomst van de Wolhengst. Wij presenteren u Wander 512 Triple A. 9 jaar, gefokt bij M. de Jong in Jannebert. Eigendom van Toeterij Visser en Keuring Brachten. Zoon van Lodewijk 431, uit de stermerrie van Beert 411, dan stermerrie van Oepke 266. Hengst komt uit stam 38. L2 dressuur limietklasse aangespannen. Dat is de eerste goedkeurde zoon van Lodewijk 431. Ondanks dat hij uit het Beert 411 moeder komt, kan zijn afstamming als relatief onverwant worden omschreven. Wander komt uit de merrielijn van de bekende model-preferente prestatiemerrie Wijkje. Die moeder is van de preferente Tjerk en Jurre. Wander, zie dit. Fraaie, rastypische hengst. Destijds in de verrichtingen opgevallen door zijn prima manier van draven. Voorbeeldige instelling in alle 3 de disciplines. 2020 hadden we al de kampioensverlens van Wander. Daar was zelfs een jonge Waanderreservekampioen op de centrale keuring. We zagen ook weer sterhengsten in de eerste bezichting.
Stoeterij Friese Visser Drachten, daar is hij beschikbaar voor de fokkerij Wander 512. Prachtig succes al. Na de tweede bezichtiging, dames en heren, zijn er 2 zonen van Wander aangewezen voor de voorrijdagen. Mensen, het is nu al mooi. Nu al weet je waarom je hier gekomen bent naar de hekstekeuring van het KFPS. Dat is puur genieten. Komt-ie nog een keer. Wander 512. Deze rubriek 4 vinden we in de catalogus vanaf bladzijde 116. Binnenkomst van de Bonter 513. Dubbel A, 9 jaar. Fokt door Ed Constant en de Vinnie Visser. Nijgelman, Stoeterij Friese Visser, mevrouw Schwan. Vader is Fabe 348, moeder sterpreferent Mary van Karst 362, grootmoeder sterpreferent van Naam 264. Komt uit stand 47, M2 dressuur, limietklasse aangespannen. Voert via zijn vader Fabe en zijn achterhand de moederlijn onverwant doet. Komt op een verwantschapspercentage van 16% en daarmee trekt het aandacht van de fokkers. Komt uit dezelfde Karst 362 moeder als de eveneens onverwante Omar. Die in het najaar van 2022 naar Amerika is verhuisd. De verrichtingen viel zijn goede bewerkbaarheid op. Aangespannen, vooral een mooie voorbeentechniek. Bij het kampioenschap voor de concourswagen en in de lange lijnen haalde Bonter in 2022 al brons. Piste hier, bekend terrein, dit ook mee in de jubileumshow. Beschikbaar bij Stoeterij Friese Visser Drachten, de hengst Bonter 513. We zien op het scherm afstamming nog eens een keer, fokwaarde exterieur, stokmaat, stand waar die uitkomt, kun je allemaal nog mooi even nalezen.
En ook prachtige beelden van onze cameramensen. Kijk die hengst daar stoer staan. Super mooi. Knap werk van de voorbereiders, dat mag gezegd worden. Mensen aan een keer genieten. Hier is Walter 513. Publiek aangeboden door Media Primair. En de volgende hengst, dames en heren, is Auwert 514. 8 jaar, fokker A. Kranendonk, Lochem. Bezit van Soeterij Bommelstein, Jouwe. Zoon van Johannes 484 uit het model AA-merrie van Andries 415. Grootmoeder sterfreef en prestatie A van Volker 353. Komt uit stam 25, Z2 dressuur. De eerste goedkeurde zoon van Johannes 484. Combinatie met een uiterst exterieur sterke moederlijn. Ziet het, Auwert, een fraaie, moderne, rastypische hengst. Goede scores in de verrichtingen, boven de 80 punten, vooral aangespannen, 86 punten. Nou, de eerste jaargang Veulens destijds van Auwert, 16 eerste premies. Veulens met luxe uitstraling, royale voorhanden, lang gelijnd. Voor de eerste bezichtiging was hij hofleverancier van de jonge hengsten. Zomer ook weer doorverwezen naar de voorrijdagen van de hengst Auwert 514. Beschikbaar voor de fokkerij bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Auwert 514.
Werkelijk een schitterende rubriek, dames en heren, om mee te beginnen. We gaan nog één keer genieten. Nog één keer genieten van Auwert 5-1-4. Als de fans zijn, dan horen we het wel. Entree van Arend 5-1-5. Sporttitel A. Kampioen Jong Hengsten vorig jaar. Algeheel reservekampioen vorig jaar. 8 jaar wordt hij. Fokkers D. A. Dijkstra en M. Dijkstra in Berlicum. Zit van de familie Volmer. En de Fokkers. Zoland Jouwe 485. En een sterpreferent Benny van Hartsen 425. Dan een stermerrie van Dortsen 420. Komt uit stam 161. Dressuur ZZ Licht 15 winstpunten. Algeheel reservekampioen dus. Vorig jaar. Arend de Vraag, typische hengst die in de verrichtingen opvallende progressie toonde. Tegen een hengst met een fijn karakter. Echte allrounder. Ook weer boven de 80 punten in alle disciplines. Naast een centraal onderzoek heeft Arend zich opvallend doorontwikkeld in de sport. Het bereikt de boelen. Met ons uitkomen dus in het ZZ Licht. Arend won als 6-jarige de Horses de paar KPS Dressuur competitie. Werd reservekampioen bij de Bravo Friso Bokaal. Veulens ruim ontwikkeld, spreken over de krachtige draf, ruim voldoende lichaamshouding. En ook weer beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren, Arend 515. Ook van deze hengst, dames en heren, 2 zonen doorwezen naar de voorrijdagen. Mag je zich nu laten zien, Arend 515. Kampioen Jong Hengsten vorig jaar, algeheel reservekampioen. Nog één keer de presentatie van hengsten Arend 515.
Laatste in deze rubriek. Boet 516 Sport Dubbel A 8 jaar. Fokker AP van de Ven in Winkel. Bezit van Rudy Volmer en TC Visser in Lunteren. Zoon van Jouwe 485 en de stermerrie van Uldrik 457. Dan sterfrecht met de merrie van Sietse 385, komt uit stand 54, ZT Erzuur. Boetboord met stalboord Arend tot het eerste duo Voetke, de zonen van Jouwe. Opvallend vraagtypisch met sierlijke beleidingen. Was verrichtingsstopper in het Centraal Onderzoek in 2019. 9 voor de stap. Alle 3 disciplines hadden een triple A-score. Naast de ras kan Boet ook de beentechniek in draf, galop, souplesse en bewerkbaarheid verbeteren. In de dressuring presenteert Boet zich met Sabine van de Loenhorst opvallend. Is door het sportpredicaat al binnen te halen. Boet is trouwens de eerste worden van Nienke Ven. Nienke Ven van de Uldrik 457. De Verdens zijn lang gelijnd, royaal, ontwikkeld, rastype, sprekende hoofden. We hebben gisteren gezien dat 4 zonen doorverwezen werden naar de voorrijdagen. Boet 516. Voor de fokkerij beschikbaar bij Hengstenstation de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Het is de laatste in deze rubriek. Hierna komen alle hengsten weer terug. Dan gaan we ze op tal zetten. Hij is gesignaleerd in Lunteren. Sabine, je stond er nog wel voor, gewoon wel tegen. Dames en heren, Boet 516. Ja, gelijk al spektakel. We zijn nog maar bij de eerste rubriek. Waar gaat dat op aankomen vandaag?
Ik denk dat ze terugkomen. En dan gaan we zo dadelijk op kwaliteitsvolgorde op tal zetten, zoals het zo mooi heet, mensen. Ben benieuwd, want dat hadden we al een kwaliteit in deze eerste rubriek. Ik hoor de muziek al van de firma Koopmans. Daar komen de gladiatoren weer binnen. Bolt mag even mijn kant op komen. En even achteraan aansluiten daar. Bardi mag mijn kant even opkomen. Baandar even halt houden. En Bardi voor Baandar. Voor 5-12. Wieboud mag even oversteken. Even halt houden met Wieboud. Door even een beetje aansluiten daar met Ulbe. Even een beetje aansluiten, stik maar even over, dan hebben we de hengsten een beetje bij elkaar. We zijn er bijna uit, zie ik. Gaan we eens nog even controleren. Gaan we in stap. Nou, we kijken eens even, dames en heren, naar de volgorde.
ben er nog niet helemaal, geloof ik. De jury wordt al zenuwachtig. Die 516 Boets even deze kant op. Als je een beetje doorloopt, Edwin, dan even een beetje daar naar voren. Goed duidelijk herkenbaar aan zijn prachtige manen. Edwin nu een beetje naar links. Nou, kijken wie we dan nog naar voren halen. Dames en heren, dit is de uitslag op kop geplaatst. Boet 5-1-6. Gaan opstellen. Dan Wieboud 5-1-1. Howard 5-1-4. Arend 5-1-5. Ulbe 5-0-6. Vardy 5-0-9. Wander 5-1-2 en Wolter 5-1-3. We gaan de linten aanhangen. Daarin is een rol voor John KFPS. Magnus Slagers namens John KFPS en namens Media Primair. Rob Mekelenkamp reikt de prijs uit. De lintendames komen erbij. Het woord aan Sammy. Ja, een hele goede morgen. Wat is het weer een voorrecht om hier te mogen staan, samen met mijn collega's Jan Hellings en Manuel Gasseling. En realiseert u zich dat het heel bijzonder is dat we vandaag dit met z'n allen mee mogen maken. De mooiste hengsten van ons stamboek worden vol trots aan ons gepresenteerd. Het Friese paard, het ras dat overal ter wereld mensen raakt. Het Friese paard is passie en emotie. Het Friese paard verbindt en ontroert. En fijn dat ook u het Friese paard in uw hart heeft gesloten. We staan voor grote uitdagingen en daar sluiten we onze ogen absoluut niet voor. Er wordt volop ingezet op een goede toekomst voor ons Friese paard. Maar vandaag gaan we het niet hebben over bloedspreiding, over verwantschap, over fokwaarden of dragerschap. Vandaag gaan we op zoek naar de hengst die op dit moment het ideaalplaatje van het Friese paard het meest benadert. De hengst die ons allemaal kippenvel gaat bezorgen door zijn voorkomen en beweging. De hengst die boven zichzelf uitstijgt en groeit in de wedstrijd. Nou, en dan hoor ik u al zeggen, wat heeft dit dan met fokkerij te maken? Nou, eigenlijk heel weinig. Elke hengst heeft zijn eigen waarde voor de fokkerij. En die waarde wordt niet bepaald door de plaatsing hier vandaag. Of het nu om een verrichtingstopper van het Centraal Onderzoek, de op kop geplaatste hengst hier of de kampioenen gaat, dit zijn niet per definitie de beste keuzes voor uw merrie. Want naast exterieur en beweging zijn er vele andere kenmerken die van belang zijn bij de hengstenselectie. Vooral de eigenschappen van uw merrie en uw persoonlijke fokdoel bepalen welke hengst het beste bij uw merrie past. En het is aan ons om hierover goede informatie te verschaffen. En dan kunt u als fokker uw eigen keuzes maken. En daarbij is in het algemeen belang van het Friese ras dat alle hengsten zo evenredig mogelijk worden gebruikt. Vandaag gaan we met z'n allen weer een feestje bouwen. Samen met de mensen die via tv of livestream meekijken. Mogen de beste winnen en moedig vooral uw favoriet aan. En wat de uitslag vandaag ook mogen zijn, blijf vooral genieten van ons Friese paard. Ja, ze moesten even wachten, maar een hele mooie rubriek om mee te beginnen. De paarden staan er super scherp voor. Complimenten voor alle mensen die hier met hart en ziel naartoe werken. Op kop geplaatst in deze rubriek Boets 516, droom van een hengst. Een hengst met een uniek hoofdje, met veel behang, een sierlijke beleiding. Een hengst met veel statuur. Hij stapte goed met ruimte en tact. En als hij de rust in de beweging krijgt, heeft hij veel ruimte in het voorbeen en kan hij ook goed aantrekken. Dus een hele mooie kopplaats voor Boet 516. Dan een hele eervolle tweede plek voor Wieboud, die elk jaar sterker wordt.
en het ook elk jaar beter gaat doen. Het is een grootramige, hoogbenige hengst die in stap misschien nog iets meer mag doortreden, maar vandaag een hele goede presentatie in draf liet zien met veel buiging in het spronggewrist en een sterk achterbeen. Dan gaan we verder met Auwert 514, een hele moderne, langgelijnde hengst. Ook weer gezegend, te zeggen wel eens van het Friese paard mist behang. Maar als u deze rubriek zo bij elkaar ziet, dan kunnen we daar niet over klagen. Het is een hengst die zich in de stap misschien vandaag iets meer mocht geven, maar in draf veel gebruik van het voorbeen toonde. Ook een hele mooie derde plaats voor Auwert 514. Dan komen we bij Arend 515, een hengst die veel jeugd uitstraalt. Een hengst die heel mooi in verhouding is gebouwd met een royale schouderpartij. Een hengst die goed stapt. En in draf heeft hij een goed achterbeengebruik. Hij zou iets meer zijn balans mogen vinden vandaag. Arend 515. Ja, dan komen we bij Ulbe. En Ulbe wordt ook elk jaar mooier. Het is een hengst met veel rasuitstraling en een sierlijke belijning. Een hengst die heel evenredig gebouwd is en veel jeugd blijft uitstralen. De hengst die goed stapt en in draf een heel mooi gebruik van het voorbeen laat zien. Ulbe 506. Wardi 509 is een heel royaal ontwikkelde, langgelijnde hengst die voldoende tact en ruimte in de stap laat zien en in draf een heel mooi voorbeengebruik laat zien. Misschien nog iets meer zweefmoment mag ontwikkelen, maar een hele langgelijnde royale hengst. Wardi 509. En dan komen we bij Waander. Waander 512. Een hengst die een prachtig oog heeft, die heel arrogant de wereld in kijkt. Een hengst met veel uitstraling, sierlijke belijning, die in stap iets meer gelijkheid in de passen mag laten zien, maar krachtig draaft met een heel mooi gebruik van het voorbeen. Waander 512. En in deze sterke rubriek Wolter 513. Wolter die is er goed ingegroeid, heeft een hele mooie halsvorm met veel behang, is ook evenredig gebouwd. Hij stapte opvallend goed, waarbij je dit voorbeen heel goed wegzette. En de draf was voldoende, Wolter 513. Prachtige toelichting van Sabine Zwaga. Dank ook aan Rob Mechlenkamp namens Media Primair. Werkt erop nog een extra checkout, gratis abonnement aangeboden op het Bad Hoefslag Wit of Mensport. Dames en heren, de ronde van eer op kop geplaatst. Boet 5-1-6. En Boet en Wieboud worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring.